Wij vinden mij de sport voor de zongescout Rolf de Vries. Roelof liet we aanzetten met Sportclub Heerenveen. Ja. Die speelden dit weekend 3-3 in Excelsior. En dan denk ik, de sportieve malaise, de sportieve crisis, die is dus nog net voorbij. Nou ja, zo'n putje uit bij Excelsior is op dit start net heel slim. Daar moet je al tevreden mee wezen? Nou ja, ik denk op Heerenveen op dit start is zit. Heerenveen is een middenmotor. Excelsior is een ploeg van de Bobbekant Rochterijtje. Als je dan Utsi in zijn ploeg speelt, dan is strijdrijden die is een heel mede resultaat. Alleen nog met name de wijze waarop in de eerste helft weer echt. Ja, de eerste helft heb je echt net een mooie. Maar werd Trij het zindoepen? Ja, verdedigend. Ja, ik bedoel, het is zo lekker als een mandje. Nou, je maakt hier wel echt zwaardige matchen in. De tweede helft weer wel een stuk beter. Toen speelde ik een beetje oors wat meer maar de eerste helft zien ze wat meer met de punt naar achteren op het middenveld, wat controlerender. Daarna kwam onder andere Michel Flap in het veld, dat scheelde de helte. Maar goed, ik ben je trainer. We hebben de trainer zelf ook even vregen. En die had ik even, dit zien, je had ik even een analyse over de wedstrijd. We hebben natuurlijk veel doelpunten tegen gehad. En we hebben geprobeerd door middel van een wat gecontroleerde organisatie gebruik te maken van de snelheid van Arben en Mitchell. Daarom was een van de redenen dat Mitchell zou spelen. En dan zou Sam als spits die goed een bal vast kan houden. Maar ik vond heel weinig momenten dat eruit is gekomen. Schrok u ervan? Ik vond wel de eerste helft dat we ongelooflijk... We komen net steeds te laat in het duel. Zo'n moment dat we in het duel zijn, dan verliezen we hem. Dus daar schrok ik wel van, ja. Ja, de trainer Jan Olderink is absoluut net tevreden. Hij zei van tevoren of nood krijgt van het moet alweer wat gecontroleerder, wat defensiever. Ja. Maar dat gaan ze dus net niet in. Ja, dat was dus het idee, maar Yuki Kobayashi die wat controlerender van de verdediging spelen. Maar als je op dit stuit, kijk, Piri is eigenlijk die enige verdediger waarvan je zegt, ja, die had talent, die had echt kwaliteit. En die orentraaien, die liet het op dit stuit gewoon continu net zien. Die elke keer wegflaters. Dan had ik wat te krijgen maar de verdediging van de Voslijnen ploeg. Maar goed, oké, die tweede helft, wie dat ziet het al even. Kijk wat beter in elkaar, dus laten we daar maar hoop in putten. Ja, nou dat is zoals van in principe moeten we wel tevreden wezen met een puntje in Excelsior. Ja, op dit moment is je maakt misschien wat aan het verwachtingspatroon. Maar dan komt het waasje, komt Katwijk. Ik heel lastig. Ik heel lastig, ja. Katwijk is wel de kampioen van de tweede divisie, draai nou ook met Bob en mooi. En dat denk je normaal speelt. Dan geven we nou Katwijk Nou nee, ik denk meer dat we Heerenveen even wat delbadje moeten. Ja, tuurlijk moeten ze hem winnen. Als ze verliezen is het een schande, dat we daar duidelijk op wezen. Alleen ik denk dat ze hem samen winnen. Dat is echt net het geval. Dus ik dacht misschien een beetje zelfvertrouwen tanken, maar in deze vorm van Heerenveen is elke chinstander gewoon een lastige chinstander. Ik denk dat je in Katwijk eigenlijk nooit vertrouwen vertanken. Want zelfs als je daar maar 4-0 of zou winnen, dan is het nog, oké, gewoon. Dus het is gewoon een moeilijke wedstrijd.